aan het begin van dit nieuwe jaar allereerst de dank dat we ook nu weer de gelegenheid hebben om geloof, hoop en liefde op te nemen en ons zo tot u allen te richten in Zeeuws-Vlaanderen, in Zeeland. En ik wil u allereerst aan het begin nog van dit nieuwe jaar een gezegend 2025 toewensen. We leven met elkaar in een onrustige wereld. We leven in een onrustige tijd. Met Paus Franciscus mag de Rooms-Katholieke Kerk dit jaar voortdurend ervan getuigen dat wij boven alles pelgrims van hoop zijn. Doorheen alles en op allerlei momenten zal dat in de Wereldkerk, maar ook in Zeeland, in Zeeuws-Vlaanderen klinken. Een pelgrim van hoop getuigt van de hoop die in haar of in hem leeft. Vanaf deze plek toch ook wil ik allereerst ook George van der Sijpt een goed herstel toewensen. Hij verzorgt normaal altijd deze opnames van geloof, hoop en liefde. Hij viel en hij brak zijn schouder. En ik dank Peter de Bot die vandaag deze opname verzorgt. Beste mensen, wanneer ik aan mensen een kijkje geef achter de schermen van parochie zijn, dan verbaast het mensen vaak hoeveel er gebeurt. De verkondiging van de blijde boodschap kent heel veel facetten. En ik ben dankbaar dat er altijd zoveel zijn die meehelpen. Ik denk dan aan teamassistentes, bestuursondersteuning, parochiebesturen, aan al die velen die onvermoeibaar hun talenten aanwenden. Aan alles wat er gebeurt rond kerkgebouwen, de vieringen en ook op andere momenten. We geven voortdurend aandacht aan de deelname aan de sacramenten, aan catechese. En we willen in Zeeuws-Vlaanderen starten opnieuw met Alpha. Er is catechese voor kinderen, voor jongeren. Er is kindernevendienst. Er zijn familievieringen. En er is de internationale mis. Er zijn ecumenische vieringen. En er is ook de Taizé-viering. Het kruis van Taizé staat hier achter mij. Er is in Zeeuws-Vlaanderen een actieve Caritas. En er is een enthousiaste vaste actie. Ook dit jaar voor het project van Pater Svenne in Colombia. En dat gebeurt naast alles wat er altijd al is. Week in, week uit. En zoals u wellicht gehoord hebt in de afgelopen tijd, vieren we de zondag in de 3 parochiekerken. En we zullen er steeds meer naartoe groeien dat deze viering voor alle katholieke gelovigen het moment is van waaruit we ons geloof voeden en richting geven. Ik noem, nu we toch zo kijken naar het nieuwe jaar, graag ook nog even de viering vanuit deze basiliek voor KRO NCRV. Dit jaar is dat op 13 april, Palmzondag. Aan het begin van de Goede Week met een verwijzing naar de Passion die dit jaar op Witte Donderdag in Terneuzen plaatsvindt. En later, ook dat wil ik graag nog even noemen, is er de te verwachten diakenwijding van een kandidaat uit ons midden door onze bisschop. Een vreugdevol gebeuren. En dan tot slot ook het pastorale team verandert. En we nemen dit jaar afscheid van Marianne Dieleman en ook van Frans van Geit, die de pensioengerechtigde leeftijd bereiken. En Katrien van de Wielen werkt inmiddels halftijds in torentijd. Dat betekent
dat ook binnen het pastorale team een heroverweging van alle taken moet plaatsvinden. Beste mensen, door alles heen en in alle omstandigheden zijn en blijven wij pelgrims van hoop. Wij hebben de taak en we hebben de opdracht, de kerk die ons gegeven is, doorheen deze tijd te dragen. Zodat ook de kinderen van onze kinderen Jezus Christus kunnen leren kennen als de weg, de waarheid en het leven. In die zin wens ik u met vertrouwen, vrede en alle goeds.